Goedemiddag, welkom bij deze livestream van Automotive, waarin we iedere week één of meerdere gasten ontvangen. Vandaag ontvangen wij Joost en Elze. Hij is eigenaar van 8 schadebedrijven en aangesloten bij ABS Autoherstel. Goedemiddag Joost, welkom in onze virtuele studio. Goedemiddag Yvonne, hi. Ja. Hallo. Eerste vraag natuurlijk, opvallend is dat het de afgelopen weken alweer drukker is op de weg. Er zijn zelfs alweer wat meer files ook gemeld. Merken jullie ook in je schadebedrijven dat er alweer wat meer werk naar jullie toe komt? Nee, helaas niet. Ik heb zelf ook een paar files weer meegepakt. En ik dacht van nou, dat gaan we substantieel wel merken. Aanbod, ik zeg nog steeds niet klaar, daar zal ik dadelijk wel wat meer over vertellen. Maar ik had wel nu alweer wat meer aanloop verwacht. Dus dat loopt niet helemaal synchroon. En ik sprak laatst een paar collega's en daar hoor ik eigenlijk hetzelfde terug. Maar ja, ook in andere branches, hoor, moet ik zeggen. Dus het lijkt wel of iedereen nu verwacht dat dat weer aantrekt, maar dat blijft toch nog een beetje uit. Zo snel gaat dat dus nog niet. Hey, want de laatste coronamonitor, in ieder geval van Fokwa, die gaf ook aan een paar weken, of zelfs een week geleden nog, dat 81% van de schadebedrijven toch echt aanzienlijk minder orders in de portefeuille heeft. Hè? En een derde geeft zelfs aan ook nog wel grote financiële moeilijkheden te hebben. Herken jij je in dat beeld voor jouw bedrijven? Nou, financiële moeite gelukkig niet. We staan er nog steeds gewoon goed voor. Dus daar zijn we ontzettend blij mee. Dat had ik heel eerlijk gezegd half maart ook niet kunnen vermoeden, zeg maar. Maar het is al met al loopt dat tot op heden gewoon goed door. Minder aanbod, dat merken we wel. Er zitten veel kortere planningen. Dus waar je normaal gesproken wat planningen van 2-3 weken vooruit had, is dat gemiddeld nu een week per vestiging. Dus we zitten er kort op. Ik moet zeggen, daar zitten dan nog wel verschillen in tussen de een of de andere vestiging. Maar het aanbod is nog wel wat aan de magere kant. Ja. Hey, maken jullie bijvoorbeeld gebruik van de NOW-regeling voor jullie bedrijf? We hebben hem wel aangevraagd. Niet in april, omdat we maart, april nog gewoon goed doorgingen. Toen dachten we van nou, laten we hem wel aanvragen dan per 1 mei. Dat hebben we ook voor de vestigingen gedaan. Apart gezet en heel eerlijk gezegd, en ik denk ook alleen maar blij dat onze omzetdaling niet voorbij de 20% gaat, daar zitten we nog ruim onder, dus we zullen hem gewoon gaan terugbetalen en daar zijn we nu mee bezig met de accountant, maar wel aangevraagd, ook heel snel, maar niet nodig had. Ja, maar dat is heel positief nieuws dus eigenlijk, als je daar onder zit. Ja, absoluut. Nogmaals, half maart weet je niet precies wat er op je afkomt, maar als ik toen half maart nu wist wat ik nu weet, dan daar zijn we heel blij mee. Ja. Ja. En hoe, kun je een beetje vertellen van hoe je de organisatie er eigenlijk op hebt aangepast hebt de afgelopen maanden? We zijn allereerst begonnen met veel overleg. In eerste instantie soms 2 keer per dag met ons MT. Om gewoon echt kort erop te zitten. Rogier Schinkel, onze nieuwe operationeel manager, die eind januari is gestart. Die heeft zich vastgebeten en heel goed kort op de aanbodkant te kijken van hoe die zich ontwikkelde. En we hebben niet gelijk met onze inhuurkrachten, hebben we een aantal flexibele schil, noemen we dat binnen ons bedrijf, gedacht van nou, moeten we daar gelijk mee stoppen? Dat hebben we niet gedaan. Daar hebben we eerst 1,5 week eerst goed gekeken wat er op ons afkwam. En toen zijn we die wel gaan afbouwen. Ook netjes in overleg met die mensen, of in ieder geval netjes kenbaar gemaakt. Niet uit paniek gehandeld, maar wel op een gegeven moment gezegd, we zien gewoon het aanbod wat gaan dalen. En daar moeten we de nieuwe bezetting bij zoeken, zeg maar. Dus de flexibele schil hebben we afgebouwd. Ja. En is dat nu dan weer een beetje genormaliseerd? Of sta je nog steeds in die organisatiestand? Hoe ziet dat er nu uit? Nee, van 2 keer per week, of 2 keer per dag overleg zitten we nu 2 keer per week in overleg. Okay. Omzetten volgen we goed. Elke week zien we een compleet update van de liquiditeit, hoe we ervoor staan als groep. Dus dat hebben we zeker afgebouwd. En we zijn hier en daar op vestiging ook wel weer waar het aanbod of de processen iets soepeler konden lopen, hebben we hier en daar ook wel weer wat van die flexibele schil teruggehaald. Om de flow te verbinden. Ja. Hey, vind je trouwens dat de branche in die coronamaanden genoeg is gesteund door opdrachtgevers en verzekeraars? We hebben het natuurlijk over Unive en Unigarant gehad met die coronakortingen. Vind je dat er grip en steun is geweest? Ja, dat is hartstikke fijn dat die partijen ook gewoon gelijk het initiatief hebben genomen en ons echt wel, vind ik, serieus tegemoet zijn gekomen. We maken ook meer kosten, we hebben meer kosten aan signing en dergelijke op je receptie, aan reinigings- en schoonmaakmiddelen, maar ook elke vervangende auto.
Elke auto die je ook aflevert, voorzie je nog van de extra veiligheid, hygiëne, maatregelen. Dus we hebben er gewoon ook echt meer werk en kosten aan. En het is fijn dat die twee opdrachtgevers daar heel snel op hebben geschakeld. Het is jammer dat het heel lastig is nu daarna om het op ketenniveau of eigenlijk als marktniveau voor elkaar te krijgen met de andere opdrachtgevers. En dat is spijtig, vind ik het erg jammer. Ja. Ja, maar dat zou eigenlijk natuurlijk niet meer dan normaal zijn dat dat ook gecompenseerd moet worden, al die extra maatregelen die je nu moet treffen. Zou je denken. Maar zo logisch is dat niet, blijkbaar. Ik zit niet aan tafel, dus ik kan niet vertellen over hoe die gesprekken verlopen. Maar als persoon van de zijlijn zou ik dat wel normaal vinden. Maar goed, Oké. Je bent ook heel nauw betrokken bij die opleiding Autotech, hè, waar jullie mee begonnen zijn, waar je een van de initiatiefnemers van bent. Omdat auto's steeds ingewikkelder worden, adelssystemen, we zijn in opmars. Kortom, die auto wordt steeds complexer om ook te repareren. Ben je niet bang ook dat het opleidingsniveau en het kennisniveau achterop raakt door deze crisis? Ja, we zijn al achterop, hè. Dat is denk ik wat we kunnen constateren met de hoeveelheid nieuwe auto's die op ons afkomen en het opleidingsniveau binnen de branche in het algemeen. En dit kan er zeker niet bij helpen. Dus dat is echt wel zorgelijk. Het eerste wat denk ik mensen doen op het moment dat de tijd onzeker wordt, is op de rem trappen als het gaat om investeringen. Want ja, je weet niet precies hoe je er over een paar maanden voor staat. Dus het is wel echt, een extra zorg die op ons afkomt. Ja. Dus we moeten al vol gas geven als branche. En als we op dit tempo waarin we bezig waren doorgingen, redden we het al niet. Nou, nu gaan we het denk ik zeker niet redden. Ja. En hoe doe je dat in je eigen bedrijf? Hoe zorg je dat het daar op peil blijft? Ja, dat hebben we een paar jaar geleden echt gezegd. We hebben echt een strategie op de lange termijn. En natuurlijk niet op alle onze locaties, maar wel als groep binnen als groep binnen Den Elzen. Is dat we echt ook kiezen voor specialisatie en investeren in kennis en equipment. Ja. En daar hebben we echt ook voor gekozen. En dat heeft ook consequenties voor een lager rendement, omdat we echt volop investeren. En het is raar, als je mensen investeert, kan je niet op je balans zetten om af te schrijven. Dat is heel gek. Koop je een richtbank of een all-in-one cabine, dan schrijf je hem in 10 jaar af. En doe je een investering voor een medewerker, dan is dat direct in de kosten. Dus dat is echt een zorg. Ja, we hebben toch als MT besloten om hier volop door te gaan. Omdat, nogmaals, die ontwikkeling van die auto stopt niet. En wij willen echt met een goed gevoel en vertrouwd gevoel die auto dadelijk kunnen herstellen en ook weer kunnen afleveren. Dus wij kiezen naast het implementeren van de processen zoals dat met ABS totaalherstel goed gebeurt, kiezen wij daarnaast ook echt voor intensief en voorop lopen in opleiding. Ja. Vorig jaar heb je Hoppenbrouwers overgenomen, hè? Collega ABS bedrijf. Je hebt nu 8 bedrijven. Hoe is die integratie in die coronamaanden gelopen met dat bedrijf? Want het is natuurlijk eigenlijk pal voor de crisis gebeurd zo'n beetje. Ja, we hebben het eigenlijk per 1 januari overgenomen. En de daadwerkelijke overdracht is dan nog zelfs ietsje later. Want je zit met afwikkeling met accountants en notarissen. Dus heb je altijd nog best wel wat te doen. Dus uiteindelijk was het ergens pas de overdracht met terugwerkende kracht per 1 januari pas in maart. Net op het moment dat Rutte zijn uitspraak had gedaan. Ja, lastig. Op dat moment denk je wel even van oeps, hebben we daar slim aan gedaan. En heel snel zijn we er ook gewoon mee aan de slag gegaan. En zijn we er hartstikke blij mee. Ja, dingen gaan trager. We hebben voor Hoppenbrouwers ook zeker de stappen die we willen maken. Ook weer rondom specialisaties en bijvoorbeeld aansluiting voor merken. Opleidingen voor bepaalde merken liggen dus nu ook stil. Dus je kan wel de stap willen maken, alleen je kan hem misschien nu niet in alle gevallen daadwerkelijk maken. En dat hebben we wel opgelost door wel investeringen te doen in de werkplaatsen. Dus equipment dergelijk al vast op niveau gaan brengen. En vervolgens ook medewerkers stages laten lopen op andere vestigingen van ons om vast al aan de kenniskant te werken. Ja, dus je hebt die luwe periode zeg maar alvast gebruikt om daarop te anticiperen eigenlijk. Ja, en precies. Gewoon stages intern te organiseren. We hebben mensen uitgewisseld. Ook dat vind ik dan een positief punt van de crisis. Wat je misschien normaal gesproken minder snel doet.
ga je nu wel actiever doen. En dat is ontzettend leuk. Ook heel veel leuke reacties van de mensen. En daar leren we van elkaar. Dus daar zijn we heel blij mee. Ja, hey, want dat vroeg ik me namelijk af. Hè. Hoe werken de bedrijven nu eigenlijk onderling samen binnen jouw organisatie? Wordt er veel werk uitgewisseld? Worden er veel mensen uitgewisseld? Hoe doen jullie dat? Ja, ik denk dat we dat in het verleden nog niet optimaal deden. Natuurlijk, bepaalde merken qua merkerkenning of specialisatie gebeurde dat wel. Kruisbestuiving gebeurde wat minder. Waar we mee begonnen zijn, is eigenlijk waar Rogier mee begonnen is na zijn aantreden en in de coronatijd, is door één keer per week alle vestigingmanagers met de teams te laten overleggen. En overleggen over 2 uur, dat iedereen een update geeft waar die staat, maar ook waar die behoefte aan heeft. En daar zag je eigenlijk al kruisbestuiving door ontstaan, dat mensen zeiden, nou goh, hè, ik kan die wel naar je toe sturen voor een weekje, of ik heb jij wat werk in dat type klussen misschien voor mijn vestiging. Ja. Dus dat is eigenlijk al daardoor echt gestimuleerd. Uh-huh. En Wim de Keizer, die onder de uitmarkt van het MT, ook Rogier en ik zijn gewoon in die periode wel langs de vestigingen blijven gaan. Hè. Dus zichtbaar blijven, communiceren, in contact blijven. En zo hebben we uiteindelijk ook gezien van, goh, waar is behoefte aan? En Rogier zit nogmaals heel kort op de werkvoorraad. Ja. Dus die legt eigenlijk, die overziet het geheel heel goed. Ja. En je zit heel sterk in op specialisatie en merkerkenningen. Waarom vind je dat zo belangrijk? Daar waar het kan, hè, waar ik zie echt wel voor een goede spreiding in de toekomst. We zijn heel blij en een loyaal ABS-lid. En dat is een vastgegeven, zeg maar, voor ons omzetniveau. Ja. Maar uiteindelijk zie ik ook die ontwikkeling wat meer gaan naar die technische kant. Naar die importeur en naar die dealer, die ook dat stukje schade wil omarmen. En wij proberen daar uiteindelijk een combinatie van te maken. Dus eigenlijk een goede spreiding. Maar ook daarmee nog dichter bij de kennis en de kunde zit. En uiteindelijk zoeken we dan strategische samenwerkingen met dealers en vaak dealer holdings om echt naar, niet naar morgen te kijken, maar echt naar de toekomst te kijken met elkaar. Nog veel verder, verwacht je ook dat in die verdere toekomst ook die schaalvergroting nog verder gaat doorzetten, ook in schadeherstel? Bij dealers is dat natuurlijk al het geval, maar denk je dat het ook in schadeherstel nog meer gaat gebeuren? Ik denk van wel. Ik zeg helemaal niet dat een schadebedrijf met 1 vestiging niet zou kunnen overleven. Maar ik denk, op het moment dat je de schaalvergroting hebt, kan je wel nog bewuster keuzes maken op welke vestiging je, welke specialisatie of waar je je op richt, kan je beter inzetten. Ja. En uiteindelijk denk ik dat een bedrijf met wat meer vestigingen daar voordeel aan kan hebben. Het nadeel van de grote vesting is, je zit altijd weer iets meer op afstand. Maar goed, door de manier van aansturing hebben we daar wel de laatste tijd goed onze weg in gevonden. Ja. Maar ik denk wel dat die schaalvergroting verder doorzet. En uiteindelijk, op lange termijn, gaat de schadefrequentie nog verder afnemen. Hebben we nu al een extra, dat wordt nu al een extra zetje gegeven. Maar daar zullen we toch op den duur met elkaar een weg moeten zitten vinden. Dus die taart wordt kleiner. Ja. Hey, wat verwacht jij voor de rest van het jaar? Of hoe bereid je je voor op de rest van dit jaar? Ja, dat is altijd heel lastig. Hè? Je maakt de begroting, die hebben we ook gemaakt voor 2020. En het eerste kwartaal boven verwachting en kwartaal 2 gooit dan, gezien deze omstandigheden, behoorlijk wat roet in het eten. Ja, krijgen we een tweede golf of niet? Blijft het thuiswerken bij heel veel bedrijven nog veel verder en actiever? En zorgt dat voor minder volume. Bij ons is het gewoon echt wendbaar blijven. Dus flexibel blijven aanpassen, goed vooruitkijken, proactief zijn. En meebewegen. En dan goed vooruit blijven kijken. Als ik wist hoe het was, dan. En vroeger ging het vanuit ervaring. Maar dit heeft niemand durven vermoeden. Dus, Zeker niet. En nog een laatste vraag toch tot slot. Die corona heeft natuurlijk hele nare kanten, maar heeft het jou ook, zeg maar, als ondernemer ook nog iets opgeleverd of iets aan wijsheid opgeleverd, die coronatijd? Wat je toch hebt geleerd in zo'n crisisperiode? Nou, meer opgeleverd heeft avonden thuis, waar ik vroeger 2-3 avonden in de week weg was. Daar ben ik nu weken thuis geweest. Ik moet zeggen, ik ga het wel wennen. In het weekend niet uit eten, gewoon zelf koken. Dus
Ik moet zeggen, ja. Dat heeft het wel. En daar wen je ook aan. Dat is eigenlijk toch een soort rustmoment in. We zaten wel heel erg in een red race, zeg maar, soms. Of in ieder geval in een leuke dynamische tijd. Maar even een beetje rust was eigenlijk ook toch achteraf gezien wel lekker. Op dat moment misschien niet. En toch ook wel echt goed kijken naar die bezetting en die flexibiliteit. En met die best 1% of 10% van onze bezetting was inhuurkracht. Door daar eens wat anders mee om te gaan en wat flexibeler te doen, niet meer maanden achteraan dezelfde, heeft ons ook wat gebracht. En ik moet zeggen, en dat hadden we misschien anders ook wel gedaan, maar door corona en de komst van Rogier, door echt proactief en dan wekelijks met alle vestigingsmanagers vooruitkijken, dat heeft ons ook wel echt veel gebracht. Dus die synergie, die kruisbestuiving, heeft wel een extra zetje gekregen. Ja. Dus, en een aantal dingen hadden we qua aanbod nog net even iets te weinig. Toen hebben we 1,5 week Roosendaal en Leiden gesloten om echt groot onderhoud te doen aan de werkplaats. En dat ziet er dan nu ook wel weer versneld echt super strak uit. Dus daar ziet het er overal ook echt, op alle vestigingen hebben, is echt het nodige gebeurd. Ziet het er strak uit. Nou, hartstikke fijn. Hey, ik wil je bedanken, Joost, voor je medewerking en je uitgebreide toelichting hoe het bij jullie geweest is de afgelopen maanden. En ik wens natuurlijk veel succes nog de rest van het jaar. We willen hiermee de livestream afsluiten. Aanstaande donderdag zijn we er weer met een nieuwe livestream. Dan voeren we een live debat over de nieuwe franchisewet die onlangs is aangenomen met 2 deskundigen. Advocaat Walter van Overbeek en autobranchejurist Arnold Koopmans. Dus vooral kijken ook aankomende donderdag. Voor nu in ieder geval heel erg bedankt voor het kijken naar deze livestream. En vergeet ons vooral niet te volgen via onze website voor het allerlaatste nieuws, onze LinkedIn-pagina en natuurlijk ons YouTube-kanaal. Alvast bedankt en tot de volgende keer natuurlijk.